Als ze de kinderen aflupsen, hè? Waar herkent je ook zelf in en waar niet? Waar zit dan meer van de wederhelft in? Nou, dat is een goede vraag. Treffende dingen waarvan ze zegt van, ja, dat... En dan heb ik het even niet over uiterlijk, maar gewoon over talenten, karaktereigenschappen. Als we beginnen bij Carlijn, is die in Barcelona, hè? Ja. Wat die van mij heeft, of waar ik mee terug in kan herkennen. Ja, of juist nee? Nou, in elk geval in het veelzijdige. Okay. Ik ben niet iemand die heel erg nauw gestructureerd en met een paar kleine dingetjes bezig is. Maar ik ben ook heel erg breed georiënteerd op allerlei gebieden. En een allrounder. Ik kan zelfs een cameraploeg hier rondleiden en zeggen van kom eens kijken jongens. Doet het best goed hè? Ja, vind ik ook. Ja. Goeie babbel. Iedereen met eens? Nou, de bordjes omhoog, 8,7. Ja, 9 min. 9 min. We zien nog niet klaar namelijk. Hè. Het kan ook omhoog. Oh ja? Het kan ook omleeg. Oké. Dus ik wil niet al te veel drukke beschouwen. Die veelzijdigheid en die kleur die het Descarlijn. Ja. En dan, in de volgorde van leeftijd. Dan hebben we Job. Job, dan is heel erg, moet ik zeggen. Job is de treinmachinist. De treinmachinist. Ja. Goed onthouden. Goed. Job dan heeft een hele goede structuur. Daar ben ik af en toe heel erg jaloers op. Die vlinderigheid die ik wel eens heb. En Job dan is veel meer met to the point. En bezighouden met de zaken waar dat je mee bezig ziet. Gefocust. En dan moet als treinmachinist dat natuurlijk ook. Absoluut. Dat is een sterke structuur. Die treinen die lopen altijd op tijd. En je kunt ook zien de meningen over verdeeld. Maar je kunt ook nooit linksaf, dat je zegt van, ik ga hier eens even linksaf of rechtsaf. Dat kan ook niet. Nee. Je moet altijd dat spoor volgen. Ja, dat wordt ook van die verwacht. Precies. Dat ze volgens protocol... Ja, want er zitten 6 bakken achter zo'n locomotief, op zo'n intercity. En er zitten zeker 1000 mensen erin, minimaal in zo'n trein. Ja. En dat moet wel allemaal goed en veilig gebeuren. Wie alles Job? Job is, er wordt meer, is er jurig. Dan wordt, niks zeggen, 46. Zo even tegen Job als ze zitten kijken, want hij zit straks te kijken. Hij woont in Ooi, ik weet niet of dit in Ooi gaat komen, maar Job, we zijn ontzettend trots op dat je dit werk doet en dat je een fijne familie hebt en dat je je huis zo fijn op orde hebt gemaakt met alle toestanden erbij en alle problemen erbij. We zijn groot zo. Echt hoor. Als dat geen trotse pap is, dan wie niet meer. Ooipolder is geweldig. Dat is ook mooi. Dat langs de Waal en dan lekker iets kon eten door bij, dat moet ik niet zeggen, bij de Bisonbaai. Ja, we mogen ken dat. Ja, ik ken dat. Ja, ik mag toch eens een keer een ritje maken. Oké, we hebben Carlijn gehad, we hebben Job gehad. Dan krijgen we... Teun, ja, dat is ook... Teun Down Under. Teun dan qua... sprekgenot, wat je nou met mij hebt, of geen genot, maar qua spreken zien we 2 druppels water. Okay. Als ik bel, of Teun belt, dan kunnen ze het onderscheid ook niet huren. Ah. Maar ook de manier van praten en ook de stijl van praten, dat hebben we hier veel gemeen met elkaar. Ja. Volgens mij ga je daar makkelijk contact maken, want dat ziet je volgens mij ook wel. Ik schuw het niet, laat ik het zo zeggen. Nee. Ja. Oké, en dan de... Want dat is nog een ding. Ik heb hier een tuin en er is veel onderhoud aan. En dat ziet er allemaal, ik moet nog van alles doen. Maar wat ook belangrijk is, ik werk ook heel vuur in de tuin. Want vuur in de tuin komen wandelaars neven, komen mensen neven uit het dorp. En altijd heb ik vragen van, hi, hoe is het nou met jou? Hoe gaat het? Even een pratje maken. Even die binding, die sociale binding. Veel mensen leven tegenwoordig met de rug naar de straat, hè? Ja, dat is. Dat speelt zich allemaal... En daarom heb ik vuur en murken gemetseld. Daar kunnen we op gaan zitten met z'n tweeën en dan kunnen we er lekker een boomje op zetten. Dus dat is ook de sociale binding die je dan ook, die ik ook hier heb. Carlijn, daar zit wel wat van de oe in, begreep ik. Job is gestructureerd, wat je niet ziet. Teun is de spraakwaterval, net zoals je vader. En dan de laatste. De laatste hoe het nest? Ja, Sarah. Ja. Sarah is, daar zien we ontzettend blij met. Die is een aantal jaren nagekomen. Het lukt niet altijd, de natuur die helpt niet altijd met namelijk. Nee. Hè. Dus daar zien een paar keer is het misgegaan bij ons. Maar uiteindelijk is Sarah gekomen.
En die is, er worden de 3 kinderen, die 3 oudsten, die worden, Carlijn was al 13 en 11 en 9. En die hebben Sarah op de wereld zien komen. Die stonden aan de bedplank, stonden die te kijken hoe dat Sarah op deze wereld kwam. Kom op Sarah, je kunt het. Ja, kom op. Serieus ging dat zo, hè? Ja, ja in den trant ging dat. In den trant. Geweldig. Ja, dat was echt heel super. En dan merkte ook dat Sarah had ook, die had 2 moeders en die had 3 vaders. Zo een beetje, ik chargeer een beetje natuurlijk. Ja, maar dat is een hele hechte band. Dat is een hele hechte band, een hele fijne band. Die woonde in Leidse Rijn. Had niet altijd geluk gehad met haar gezondheid, met haar geestelijke gezondheid. Ze woont zelfstandig, ze had een heel leuk appartement. En ze had een heel leuke vriend, Matti. Die dat Lego-dingetje net gemaakt, een Lego-parken. Zien allebei bij werken allebei bij PostNL. En nou, die zien zo gelukkig. En elke keer als we Sarah zien, dan denk ik van, hé, daar gaat de zon weer op. Zo'n vrolijk type. Mens is dat. Helemaal. Ja, ik zie me dat dan. We hebben al maar we hebben al redelijk wat postbestellers gehad in dit programma. Ja. En dat zien eigenlijk altijd mensen die dat ontzettend leuk vinden om te doen. De verhalen zien altijd weer anders. Waarom zien ze dat werk gewoon doen? Lekker boete bezig te zien. Of misschien een geschiedenis van de laatste die we hadden, die was afgekeurd. En hij koos nog wel met zijn fietsje erop uit om de post te bezorgen. En dan over hem een enorme uitloodklep vergeleken met toezitten en niks doen. Dus dat zien nu over het algemeen wel vrolijke Fransen. Zien dat. Ja. Mannelijk of vrouwelijk. Ja. Dat is ook een leuk pulken trouwens. Ja, dat is in Amsterdam ook een mozaïekpulken. Ja. Zit er nog een verhaal aan vast? Ik zie niet dat ik zo weet. Of de meeuw op de... Ja, goed, dat zien wat snuisterijen die je wel eens links en rechts met vangt. En wat is even afgezien van de vlotte babbel, wat is ook talent in oogwerkende leven geweest? Heb je ook talenten in oogwerkende leven kunnen benutten? Dat heb ik wel geprobeerd, ja. En dat is mij, denk ik, als ik dat zo achteraf terug bekijk, is mij dat ook wel gelukt. Ja. Ik heb bij een groot bedrijf gewerkt hier in het zuiden des lands. Ja? Die maakte kopieerapparaten. Ah ja? En het is niet OC van de Grente trouwens. Oh. Maar dat was daar ben ik begonnen in de kwaliteitsorganisatie. En ik ben al gauw genoeg ingestapt in het IT-stuk. Er waren de eerste computers. Ja, dat waren grote machines, er waren grote kasten met apparatuur, met lampjes en banden en tapes en kaarten. En dat flikkerde en dat deed in een prachtige afgesloten ruimte. En dan zouden allemaal die mensen voorbij komen, allemaal met de neus tegen de raam aan, tegen het glas aan, van wat gebeurt hier toch allemaal. En dat waren de eerste computers en dat waren gigantische grote machines waren dat. En die kosten eigenlijk een hele kleine fractie van wat een mobieltje op dit moment kan. Ja. Dus je hebt of wat zo'n camera doet. Ja, dus je hebt het echt zien ontstaan en zien groeien. Het hele verhaal. Alleen de laatste jaren ben ik afgehukt. Het lukt niet meer. Maar ik had je niet ingeschat als ziende een IT'er. Want IT, dat zien meestal wel gestructureerde lui. Ja. Ik had je ook wel... Nou, maar denk eraan, IT heeft ook creativiteit, hè? En ook fantasie. Absoluut. Want uiteindelijk, er wordt iets gevraagd, dan kunnen de klant en die zegt van ik zoek een geautomatiseerde oplossing. Hoe vulde dat in? Nou, dan gaat hij met zo'n klant praten en dan gaat hij kijken. En dan begint die uurtjes dan te draaien. Van, dan zit al bezig van hoe gaat het dat... Je ziet al een denken terwijl de klant het vertellen is eigenlijk van zo wel, en zo. Ja, want dat is ook belangrijk omdat je al direct weer gerichtere vragen kunt stellen bij dat interview. Heb je door ook pensioengerechtigde leeftijd gehaald bij dat bedrijf? Ja, alleen de laatste jaren heb ik dus niks meer gedaan aan die IT. Toen heb ik het inkoopvak ben ik op gaan zoeken. Ik word 58 en toen dacht ik van, verdorie nog toe, wat kan ik nog wel? Wat heb ik in mijn rugzak zitten? En levenservaring, bedrijfservaring, allerlei contactuele eigenschappen die je hebt, noem maar op, allerlei kwaliteiten. En toen dacht ik van, wat kan ik ermee doen? Hoe kan ik die inzetten? Ja. En toen ben ik gekomen bij het beroep van inkoper. En dat was heel gemakkelijk. Want iedereen doet inkopen. Met centen en geld. En inkopen is eigenlijk een cursus van 2 woordjes. Te duur.
te duur. Als ik een onderdeeltje koop voor in dat kopieerapparaat, zo'n krelke koop, en dat krelke dat kost natuurlijk geld, hè, dat moet gemaakt worden. Maar als dat een week of een dag te laat is, en dan kost dat geld. Ja. Als dat niet de juiste maat heeft, als de kwaliteit van dat krelke niet goed is, dat ik het weer eruit moet halen en dadelijk in het veld weer moet laten vervangen, dan kost dat geld. Als ik een verhoogde productie heb, waar dat de klant zegt van ik wil geen 1000 machines extra hebben, ja, maar we hebben die krelkens niet genoeg. Leverancier, kun je alsjeblieft wat 1000 krelkens extra leveren? Ja, nou, ik regel dat wel. Ik zorg service. Kwaliteit, kosten, levering en service. Die 4, die kosten alle 4 geld. En elke keer als er iets ontbreekt aan een van die 4, dan is het te duur. Snap je? Ik snap het.